niks van. Het is voor iedereen een verrassing. Het was ook voor mij een beetje een verrassing. Maar het gaat over het werk wat daar achter u staat. Het is een werk met 8 keramieken in totaal. En het gaat eigenlijk over wat mensen al heel lang bezighoudt en niet alleen actueel is nu, maar het voor altijd zal blijven. Het gaat over materie en het gaat over energie. Het werk begint rechts achteraan met het eerste steentje. Het is gewoon een steen met een kaars. En het evolueert naar het centrale werk. En dat oogt het einde, maar het is het niet. Het is een gesloten cirkel. En de 4 werken op de hoeken staan op een gebak. Bewust in een hele rode kleur. Ik laat het aan iedereen vrij om in te vullen wat daar de betekenis van is. Iedereen kan daarmee doen wat hij zelf wil. Alleen het werk vraagt een interactie. Het vraagt dat het aan bepaalde mensen dat er een stukje van het gebak afgehaald wordt. Je neemt een bordje, je haalt een stukje gebak eraf, je gebruikt er een beetje van en je legt heel bewust een stukje van het wat je hebt weggenomen uit het werk terug in het werk. En ik nodig u uit om samen met mij het eerste stukje daaraf te halen. En dan Theo Beck en mevrouw en de mensen van het district, Krien Moller, Geert. U bent welgekomen aan het kunstwerk om alles officieel te openen. Dank u. Ja, en is het oh. Nou, zelf is het altijd lekker. Ja. Nee, ik vind het ook dat man Een stukje vanaf en dan zo staat kunst. Nee, dat bedenken is van grappig. Allemaal kleurtjes, er ligt een bot en een hond. Ik heb er weinig van. Ja, je moet een stuk eten en dan daar ergens neerleggen. Ja, maar zoiets. Ja? Wat zag er ook?